de kant, dat is de kant. We hebben vandaag een aantal activiteiten voor u. Uiteraard heb ik het net niet gezegd, tenminste misschien niet duidelijk genoeg, maar in ieder geval iedereen hartelijk welkom dat je hier zit. We hebben al mogen genieten van een fantastische dans. De vlagen zijn in ons midden. Ook altijd hartstikke fijn om onze verenigingen in de stad weer hier te kunnen zien in het Reuniegebouw. En we gaan een hartstikke leuk programma met u door. We hebben als eerste twee dames achterin staan. En die twee dames die achterin staan, dat zijn... Hallo dames, zit je er klaar voor? Oh, Kira en Faya. En die kriegen, wacht niet zo snel. Dan kunnen we beginnen halen. We hebben, als het goed is, een ceremoniemeester in ons midden. Oh, dat staat er ook, fijn. Nou, hals maar even op. Faya en Kira van Rikswitz Entertainment. En dames, volgens mij gaat het hartstikke leuk zo met die kinderen. Ja, we zouden heel graag de kinderen op het podium willen hebben. Nou, allemaal op het podium. Alle kids die er zijn mogen gezellig het podium opkomen. De dansmariekes, de jeugdraad, iedereen. Zo voor de heren hier de vuur halen. En voor achter je buurtjes doen, dat ze met in. Kom, Johanna, kom op mee doen. Kom. Dames en heren, we hebben net de dansmariekes al gezien en die konden super goed dansen, maar kent jullie ook een beetje? Een heel klein beetje. De Macarena, kennen we dat? Wie gaat dat? Zo hè? Ja? Kijk, vinden we wel precies wie dat moet. We gaan een spelletje doen. Het zijn dadelijk 10 liedjes, en we beginnen rustig aan hè, met de warming-up. 10 liedjes gaan we dansen. En elke keer gaan we kijken wie het snelste het liedje kent. Dus als je denkt, hé, dat ken ik, mag ze meteen beginnen met dansen. Gaan we dat proberen? Dan gaan we eens kijken of Faya en ik dat beter kennen of geen. Oké, zit je er klaar voor? Ja? Mannen, zit je er ook klaar voor? Ja? Okay. Zullen we dan een Rick vragen of de muziek aan doen?
Die papa's en mama's kennen dit ook weer. Ik wil een knipsen doen daarachter. Dan mag het enthousiaste daar bij die papa's en mama's. Let's go to work. Sensation wild anthem. Man, net even anders. Los met de snowboys. Klappen met de handjes. Welkom in de feesttent. Kom maar lekker af. Het is jammer om de zon, maar de partij gaat eraf. Hakkenburgers springen, de hut gaat uit zijn bol. En de ganse zaal dit niet, hè? Iedereen! Links! Rechts! We zijn niet meer te houden, de bankjes zijn te vol. Er zitten hangen liggen, zo zijn Nou, ik denk iedereen in de zaal natuurlijk net om met, hè? Ik wil ook iedereen in de zaal. Meedoen. Rechts.
Geef eens even een applaus voor onze jeugd hierboven. Ja, super goed gedaan. Dames en heren, dat was de warming-up. Straks komen we nog een keertje terug. Gaan we nog heel veel andere leuke dingen met u doen. Is dat goed? Ja, dan zijn we nog dadelijk weer. Kira en Franja, de zij zit naar boven. Dadelijk komt je nog een keer terug. Dit is even de warming-up, zodat iedereen even in de stemming kan komen. Heel goed. Ik zou zeggen tot dadelijk.